Marten rint midden in de nacht in het dorp. Het moeske verveelt hem een beetje. Hij had net hier om uit te bratsen. Na een skofke komt er bij een grut gebouw. Om het gebouw zit een plein van tegels. Op het plein staan de klimrekken. En er is ook een zongebak. Marten is bij de squallen. Maar dat weet het moeske net. Wat zou dit wezen? Huh? Ik vind je wel mooi. Dit is geen bosk. En het is ook net een gewoon huis. Ik zou er wel in willen. Oh, misschien ben het er wel een ruis. Marten rint om een squallen heen. Hij zucht door de ruten. Bij de deur is een lietsgatje. Daar kan het moeske krek terug in. Even later stiet er in het justere gang van een squallen. Wat zal ik nou? Wat zal ik nou? Oh, hier. Hé, een deur. En die deur is ik geriepen. Nou, daar kan ik maar in. Marten gaat de klasse in. Hij zucht tafeltjes en stoeltjes. En alle jaar gezellige hoekjes. Maar poppen, boekjes en blokken. En een morgen hing je al je printen. Ineen met Marten Leidje. Ja, dat ben ik. Ja, daar hing ik zelfs. Oh, wat heb ik een grote eer. Oh, en binnen dat net letters? De, oes. Ja, daar staat de moes. Dat ben ik. Van al dat zien en bratsen wordt Marten savurg. In hoeken met blokken gaat er op een matje lezen. Naast een hege toer. En na een skofke valt de moes in de sleep. Het wordt letter en letter. De zinne komt op en skient in squallen. Marten had neerd in de gaal. Op het plein komen jongens en famkes en masters en juffers. Maar Marten jet neerd. Hij slipt maar. En als de bellen gaat, slipt er terug. Pas als de bijen de klasse inkomen, schrikt Marten. Maar dan is het te laat. Waar ben ik? Wat heb ik hier? Waar ben ik dan een keer? Ik wil je mooi. Ik wil je mooi. Aas, dan zorgen ze mij. Dan zorgen ze mij. Marten wipt om een hege toer van blokken heen. Och, heden. Zijn stutje rekkert krekt de toer. En maar een klap valt hij om. Het wordt heel stil in de klasse. Waar had er die in? Waar had die toer smitten? Maar net een van de bijen had beide blokken toerwest. Nou, master die vindt het maar een nuiver spul. Zijn toer valt toch net samen uit hemzelf om, wel? Marten is waaikroept efter een kessen met een grauwe slang erop. Master zet de bijen aan het werk. Goed, dan werken we de hele dag over een heel liets eigenwijs beestje. De moes. Groep 3 die mag als eerst over de moes lezen en schreeuwen. En de lietsere band die kan kiezen. Ze maaien een moes verfje, of van een wc-roltje een moesmatje. En een paar band die maaien ik naar de vlierpuzzel van een moesmatje. Nou, ontwerkt dan maar gauw. Wat? Dat is aardig. Het gaat jou door mij. Wat de moes. Nou, dat vind ik wel mooi. Ja, ik wil je bloeien. Marten tripket efter het kessenwaai. Hij steekt de tongen uit naar de slang. Hoe zoenen ze mijn verfje? Waar moet je ook een grote eer? Oh, wacht je. Ik zal heel stil even zien. Hoe
Hoe het verder gaat met de moers op squallen, kun je mijn manje zien. Nou lekker koesen en ontmanje.